Het is 5 uur 's morgens in een van de vele moerassen van het Rusenski Lom Nature Park. In het afgelegen noordoosten van Bulgarije worden een aantal zwarte ooievaars wakker. De meeste volwassen dieren zijn op dit moment aan het broeden, maar deze ooievaars zijn nog te jong. Ze verkiezen de veiligheid van het water om de nacht door te brengen en maken zich nu klaar om aan de dag te beginnen. Het Rusenski Lom Nature Park is een indrukwekkend natuurgebied in het noordoosten van Bulgarije. Rivieren snijden diepe kloven en de talloze rotsformaties en kliffen creëren een indrukwekkend landschap. In een van de moerassen in het dal is de waterstand door de aanhoudende droogte al een tijd erg laag. De vissen kunnen geen kant meer uit. Voor de zwarte ooievaars vormt deze vijver een gedekte ontbijttafel. Zelden kan je zwarte ooievaars in zulke grote groepen zien, maar hier is er nu tijdelijk voedsel in overvloed en dulden ze elkaar. Na enkele uren vissen hebben de ooievaars er genoeg van en verspreiden ze zich over het landschap. Een groepje blijft hoog op het plateau rusten. We zijn nog altijd maar voormiddag, maar het is al aangenaam warm. Insecten worden actief en de droge graslanden zijn ideaal voor heel wat vlindersoorten. Dambordjes, genoemd naar hun typisch vleugelpatroon, zie je overal. Oostelijke smaragdhagedissen komen veel voor. Ze blijven altijd in de buurt van spleten in de rotsen of tussen stenen om snel aan roofdieren te ontsnappen. De reptielen laden zich op aan de zon. Ook deze morse landschildpad heeft de zonne-energie nodig om actief te kunnen zijn. Enkele kilometers verder ligt een steppegebied. Dit is de thuis van een onopvallend maar fascinerend beestje. Het is een kolonie sisels, kleine grondeekhoorntjes die elk hun eigen kleine holletje hebben gegraven. Ze doen zich te goed aan de graszaden op de steppen. De steppen worden opengehouden door enkele kuddes schapen die de lokale boeren nog op traditionele manier hoeden. De sisels zijn continu op hun hoede en bij het minste gevaar duiken ze terug in hun veilige hol. Tegen de avond verzamelen de zwarte ooievaars weer in het moeras. Ze profiteren van een laatste snack vooraleer de zon ondergaat en er binnen enkele uren weer een nieuwe dag begint.